Futuremakers Noord. Futuremakers Noord. Futuremakers Noord. Geweldig. Hartstikke leuk dat je hem sjoggen naar een nieuwe vlog van de Frieske Vlogger. En ik ga heel goed nice. De vlog van Joert wordt namelijk gesponsord. Ja, door Futuremakers Noord. Die gaan namelijk Joert een bijeenkomst. Dat mensen praten kennen met werkjouwers. Hier maar weten. Sofia's. Ze willen de trap op, maar ik denk. Futuremakers is een initiatief van een verskating verenigingen als Bakery Sweet Center, Mobiliteitsnetwerk Noord-Nederland, Friesland Werkt en het Nederlandse Bakkerijcentrum. Ingewerking met squallen bedrijfslippen en Claim Your Future. Het is de bedoeling dat studenten en bedrijven met elkaar in de kunde komen. Ja, druk ja. Nieuwe zoekt een stageplek. En wat voor stageplek? Procesoperator. Procesoperator. Heeft iemand een stageplek voor de procesoperator, dan is Liewe de man. Kijk, daar steekt iemand zijn hand op. Oh, daar. Kijk, dat zie je dan. Die moet HBO. Ik ben Liewe. Dus je wilt voor de stage Voeding en technologie. Ja, kijk. Maar je vrienden? Ja. Ze worden zeker al gewild, net de procesoperators. Ja, zeker weten. Dat is natuurlijk al jaren zo en dat wordt alleen maar erger. Hè? Want de meesten worden ouder en het is juist dat de groep operators die we hebben het ook dus een hegere leeftijd bereikt. Het is niet makkelijk om mensen te vinden die dit werk voor langere tijd willen doen. Het moet echt bij je passen. Je moet houden van techniek en van ontwikkelen. En jezelf ook willen ontwikkelen. En dan zijn er hele mooie plekken beschikbaar. Nou, we zoeken een stage. Ja, we zijn hier voor stage. Onze opleiding is Human Technology. Dat houdt in dat wij de technologie combineren met de biologie. En daar krijgen we redelijk grote opdrachten mee voor school en zo. Wat voor stageplaats zie je nou? Wat kan je denken? Nou, gewoon iets met technieken, ja. Gewoon, ja. Ontwikkelingstechniek. We zijn nog aan het zoeken, we weten het nog niet. Het is een hele brede opleiding, dus je kan totaal in de techniek, maar je kan ook met fysiotherapie of zulke dingen. Maar we weten dus nog net zo heel goed waar, omdat het is best wel een beetje lastig van wat voor stage bij uw opleiding past. Nou ja, wat doe je dan de hele dag? Ik weet nog wel dat ik op school zat en dat je dan denkt van oké, wat ga ik straks doen? Studenten weten het betekent nog net. Maar voor de bedrijven staat het wetter al onder de lippen te. Dus in de productie zie wij mengers, we zien operators, onder chocoladeerlijn, onder vormmachines die de koekjes vormen. Maar ik op een inpakafdeling met een nice robots werken. Logistieke medewerkers, customer service met verschillende talen en supply chain planners ben ik daar op zoek. Ik werk hier bij de patatfabriek in Jesseberum, Lambo-Eston. En wij zijn op zoek naar jong talent. Ja, en we zien dat het bus heel erg verouderd. Dus ja, wij willen graag wat jeugd erbij bij haar. We zoeken mensen die het leuk vinden om in onze fabrieken te komen werken. Grote cirkel. Ik denk dat we iets groter moeten zijn, want we zijn met veel man nu. En een aukje van Claim Your Future de mooie taak om de studenten en bedrijven maar kort te kappelen, te matchen, dan wel te tinderen. Net als bij Tinder gaan we eigenlijk een beetje swipen. Dat kun je wel zo stellen. Dat heb ik van een collega van mij. Dat het eigenlijk één grote Tinderspel is. Ik heb het idee dat de vraag vanuit de jouwers drukker is dan de jongen uit jullie zijn idee. Dat denk ik echt. Dus ik denk dat er nog wel een vervolg op komt. Futuremakers 2.0. Waarin we nog meer jongeren matchen mijn bedrijven inderdaad. Simon zoekt ook een stage in de techniek, dus die gaat daarbij aansluiten. Zien we een beetje hoe dit werkt? Kom maar terug maar die technische jongerijn, want deze twee kent nou al jaar al net meer om. Er kwamen mensen naar ons toe, 7 plekken hebben we inmiddels. 7 plekken? Ja, 4 mensen naar ons toe gekomen. Dus, die wonen in de zaal zonder iets. We hebben hier maar om deur, kom maar. Allemaal kaartjes van bedrijven. Ja. We hebben hier een aantal kaartjes en hier ook nog. Jongens, dat is wel een keuze. Wat is nog dan? Ja, maar we zoeken iets in de techniek en de techniek is heel veel nodig. Ik had meteen, toen ik binnenkwam, had ik een gesprek en dat was me eigenlijk meteen een hele goede match. Dus dat is nu nog steeds mijn match. Dus, ja. Als wat? Nou, er is hier een bedrijf in Leeuwen aan de andere kant, in de Zuiderlijn. Dat doet alles met vanille-extracten. En dat leek me wel interessant. Dus ik denk dat ik daar ga proberen om een stage te lopen. Ja, zeker. Wij hebben een mooi contactlijn. Onder andere voor laboratoriumstagiaires hebben wij hier Foen die daar dus bij helpen kan. Dus daar studenten voor aanleveren kan. Dus dat is voor ons wel heel mooi. Hey, dankjewel. Ja, ook bedankt. Hè. Succes, hè. Hoi. Dat weet wij bij de Futuremakers Noord. Ik had het idee dat je mensen gaan stages en zo. Dus als er wat was, jongen, dan was het in de techniek hier. Dan weet je zeker dat je een baantje krijgt en iedereen vecht om die.
Vond je het een leuke video? Doe dan een toemel omheen. Hoe is het meer zien? Abonneer je dan op de Frieske Vlogger. Ik ga jij dat Jerk nog wat lekkers is. Zet hem lekker een goodiebagje mee. Nou, Wat is er weer dus? Hoe vond je het? Ik vond het kijkgezellig. Ja? Ja, Wat genoten? Ik heb genoten, ik kan laken. Van een meisje praat. Ja. Ja, wat was er nog meer? Ik heb geen idee. Nou, Het leven is compleet. Ja, Geweldig.